Dit voorjaar filmde ik op allerlei plaatsen rietvogels. En in dit filmpje maak je kennis met al die zangvogels die je vanuit de rietkragen kunt horen zingen. Nou, ik begin met de blauwborst. Geliefd onder heel veel vogelaars, maar ook onder niet-vogelaars. Gewoon een prachtige rietvogel met zijn blauwe borst. En met zijn sprankelende lied, waarin hij ook af en toe andere vogels imiteert. Dan door naar de kleine karakiet. Is wat minder opvallend. Heeft een bruin lijf, donkerbruin van boven, lichtbruin van onder en een witte keel. En met wat ruige veren als die zit te zingen. Heeft een beetje een lispelend, krakerig liedje. De kleine karakiet heeft natuurlijk een neef. Dat is de grote karakiet. Ja, die is zo groot als een spreeuw, terwijl een kleine karakiet zo groot is als een mus. Qua verenkleed is die identiek. Dus ook donkerbruin van boven, lichtbruin van onder, een vage wenkbrauwstreep. Ook die witte keel met die wat ruige veren. Maar luister naar dat lied van die grote karakiet. Dat is veel rauwer en veel harder dan dat van die kleine karakiet. Even groot als de kleine karakiet en ongeveer haast identiek is de bosrietzanger. Terwijl de kleine karakiet vooral en vrijwel uitsluitend in rietkragen zit, zit die bosrietzanger het liefst in struweel, in ruigtes. Waar ook wel wat riet in de buurt groeit, maar vooral in struiken. En wat ik al zei, zijn verenkleed is vrijwel identiek aan dat van de kleine karakiet. Dus je moet vooral luisteren om het verschil tussen beide soorten te ontdekken. De bosrietzanger heeft een wat druppelig lied, zoals ik dat altijd noem. Hij kwettert en kwinkeleert erop los. Druppelt af en toe, een druppelend melodietje. Maar let op, die bosrietzanger imiteert ook andere vogels. De rietzanger is een hele algemene rietvogel. Die kom je in vrijwel elke rietkraag al tegen. Die herken je aan zijn opvallende witte wenkbrauwstrepen. En natuurlijk aan zijn drukke lied, want het is echt een ADHD liedje. Zo heb ik het ook al genoemd. Hij zingt de hele dag door. In het voorjaar dan, in het najaar of vanaf de zomer. Worden al die zangvogels een stuk stiller. Maar in het voorjaar kun je de hele dag door horen zingen vanuit de rietkraag. Of vanuit een willig of een struik. Dan door naar de setterzanger. Ja, dat is een vogel die je zelden te zien krijgt. Want meestal zit hij midden in de rietkraag of midden in een struik. En komt hij daar niet uit. Want dan danst hij van tak tot tak. Echt een hele drukke zangvogel, maar ik had het geluk dat hij zich pas aan de rand van een rietkraag liet zien en dat hij daar even bleef zitten. De setterzanger. Je herkent hem ook als een knalharde lied, dat explodeert echt in je oren. En verder, ja, ook een vogel. Donkerbruin van boven, lichtbruin van onder. Ik vergelijk hem ook wel eens af en toe met een winterkoning. Gewoon een grote winterkoning. Kijk maar ook naar die staart, die staat er ook een beetje haaks op dat achterlijf. Dan door naar een andere soort. Dat is de sprinkhaanzanger. Of, zoals ik hem een beetje ouderwets altijd blijf noemen, de sprinkhaanrietzanger. Is ook een gestreepte zanger. Spitse snavel. En zit of vanuit het struweel of vanuit een struik luid te zingen. En dat is een heel bijzonder lied. Het is namelijk de ratel van een sprinkhaan. Ja, hoe kan het ook anders? Het lied van die sprinkhaanrietzanger lijkt heel sterk op het lied van de snor. Heeft ook zo'n ratelend, snorrend geluid. Die snor zit echt altijd in het riet. Of in een struik midden in het riet. Maar die snor gaat niet buiten het rietveld om. Terwijl je die sprinkhaanrietzanger ook gewoon in het struweel midden in een weiland kunt aantreffen. Die snor is ook echt een bijzondere vogel hoor. Qua uiterlijk niet zo. Is een beetje saai, evenals al die andere rietvogels. Met uitzondering van de blauwborst. Gewoon bruin. Vrij egaal bruin. Maar ja, dat niet. Ik vind dat heel bijzonder.
om te horen dat snorrende geluid. Ik sluit af met een rietgors. Anders dan die andere vogels, allemaal insecteneters zijn, dat zie je aan die spitse snavel, is de rietgors een zaadeter, stompe snavel. Hij is familie van de gorzen. Het mannetje heeft een hele mooie zwarte kop, gestreept lijf. Het vrouwtje heeft die zwarte kop niet, daarvan is de kop bruin, maar verder is het lijf ook prachtig gestreept. Echt hele mooie rietvogels. Nou, dit zijn de zangvogels in de rietkraag, die je elk voorjaar kunt tegenkomen. Zeker in moerasgebieden of bijvoorbeeld in een gebied als de Albasserwaard, waar elke sloot wel wordt omzoomd door een rietkraag. Ga erop uit, leer de verschillen ontdekken en ontdek hoe leuk het is om naar die vogels te luisteren en te kijken.